kiezen, heb je geluid? Heb je signaal? Alright. Laat eens worden zinnen, gaat die fucking mic vol. Hey yo, zet me iets harder op die monitors, jong. Ja. Give me a beat en een bassline. 1 voor de treble, 2 voor de bass. Yeah, dat is beter, thanks. Check, ja. Geef me meer beat, man, geef me meer beat. Ja. Snap je me? Het is gemakkelijk handelen. Ja. Yes, man.